Kind of. Oh, jij zit ook gewoon in de lobby. Waarom zeg je niks dan, klootzak? Wat? Wat zei je? Ja, jij zegt niet, oh, we zijn de lobby is klaar. De lobby is open. Nee. Je wilt ook gewoon niet ik join. Moet ik wegvallen? Nee, Dani, echt. Echt slikker, joh, eind hoor. Maar ik weet niet, toch? Na dat uitje is toch onze band een beetje gebroken. Oké. Hey, dit zit op opname, hè? Dit gaat tegengebruikt worden. Mag ik dat niet muten zoals je dat bij Daan hebt gedaan in Canada? Nee. Nee, maar dat is een ander woord. Jij hebt meer afstand van mij. Ik vind het zo fijn wat Brian aan het doen is, echt. Nu, hij stuurt me niet van. Ik zeg, nou, succes, hè. Zeg hij zo van, ja, en alvast gefeliciteerd met je overwinning. Teringlaaier. Dat is natuurlijk een puntje al, ben ik al tevreden. In Rusland zei vandaag. In Rusland? Ja, we zijn vandaag in Rusland, hoor. Ja. Ja. Ik heb wel heel veel suikers op. Ik heb deze muziek echt... Tripalotski. Oké. Er is een naaktfietser in mijn dorp. Echt, oké. Ja, de naaktfietser. Goeie dit.
wat natuurlijk ook. Het toch een beetje een Russische sfeer zijn en in een ander soort themaatje deze race zitten. Heb ik ook nog even iets anders gevonden. Oh, nou, ik beangstig me een beetje. Jezus. Fichtel ons jetzt gleich sagen wird, das müssen wir uns anhören. Mit von der Partie Slecht. Die Woodies. Oh, mijn klappen, jongens. Ik voel hem echt helemaal dit, jongen. Ja. Ja. Ten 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 ten. Trouwens, ze gingen de VAR zoals het in Engeland is gaat, wordt ook in Nederland ingevoerd. Dus we krijgen straks op de millimeter, als het buitenspel is, dan wordt het ook buitenspel. Trouwens, waarom gooi ik mijn telefoon weg? Kutsel. Saitama Santa. Ik zie Max zijn mooiste momenten. Hij is de king van Barcelona. Rijdt alles zo. Wacht, ik heb een betere versie. Denk ik straks. Smelt een tas van. Ik jaag als Max weer één voorbij knalt. Mijn acties zijn bijzonder. Het is een wazend wereldwonder. Yo fucking ho. Niet meer normaal, hij is een held en gaat maximaal. Fucking bizar, een fenomeen. Hij gaat naar de top, Max is de nummer 1. Nee. Yo fucking ho, niet meer normaal. Hij is een held. Nou, ik moet hem even. Fucking bizar, een fenomeen. Hij gaat naar de top. Top, Brian is de nummer 1. Komt ie, hè? Yo ho! Super! Nou ja, flikker hem. Flikker hem uit, toch? Klopt. Flikker op. Ik denk dat ik echt kaart verlies. Moet je wel verstaan, hè? Ja, nee, ik sta wel. Ik wil toch Erika hebben. Ja, maar dat mag niet. Dat is hate speech, dat mag niet. Oh, sorry. Mogen we ook teksten van Mein Kampf hebben? Of, oh, hey. Arbeid mag vrij niet hier, jongens. Even. Hier word je heel zenuwachtig van. Het
Ja. Trouwens, ik had verwacht dat je bij het Duitse volkslied zou gaan zeggen: dit is de muziek die we straks moeten horen. Heb je toch niet gedaan, dankjewel Dani. Ja. Jezus. Zou ik gewoon kwalie overslaan, gewoon lekker gaan slapen. Dat klinkt wel heel zielig eigenlijk. Ja, maar het past wel een beetje. Het gaat weer snel. Waar ben je, Kalin? Ik heb het nog wel voor je. Oh ja, we're get that ready to rumble. Jazeker, we zijn bijna klaar, hè? Oké, hoe lang heb ik nog om toch te gaan plassen? See you! Let's get ready to rumble! Get ready for this. Ik moet ook snel plassen eigenlijk. Maar ik ben, ja. Ja, zenuwplasje. Ja, maar we gaan softer, hè, gaan we. Ik ga softer denk ik. Of balanced. Dan heb je wel een extra setje grill, maar... Ik denk dat ik balanced ga. En dan gewoon mijn softbanden volledig gebruik. Ja? Ik ga snel doordrukken dan en dan ga ik snel plassen. Ja. Ik ben al de hele tijd druk bezig en volgens nu moet ik in één keer gaan plassen. Ja. Ja. En we moeten weer op Dennis wachten. Okay. Blijf droog? Hallo? Yes, blijf droog. Hallo? Ja, ik hoor jou. Ja, hoor je mij? Ja, ik hoor jou. Even kijken, het blijft droog, dus dat is mooi. Het wordt wel koud op de baan, hè? Maar ik ga gewoon 3 keer op rood. En dan heb ik dat extra setje geel en nog een setje rood in principe. Zo goed, denk ik? Nee, ja. Rusland. 3.6. Dus even kijken, dat moet wel goed zijn. Eerst op geel of gewoon op rood? Oh, geel, tenminste op rood en niet die gele aanraken. Die gele heb ik nog voor de race. Ja, precies. Dat je bijvoorbeeld stel dat je na je geel dat je ineens je voorvleugel breekt, dan kan je wel nog naar geel, zeg maar. Of rood, ja, weet niet. Of wat er ook gebeurt. Ja. Oh, wat er ook gebeurt? Altijd blijven lachen. Altijd blijven lachen, inderdaad, schat. Helemaal gelijk. Alles is voor Basie. Oh nee. Ik ga ook naar buiten. Ik heb volgens mij nog onhoud traction control aan van... Ja, dacht ik al. Shocking. Ja, nee, het was... Dani, oh. Classic cars waren we aan het doen en ik kreeg eentje niet onder controle. Ja, laat me raden, zo'n ouderwetse bak.
moest vandaag iets voor school doen. Ik moest, kunstwerken moest ik, dat heb ik gewoon gedaan. Ik heb gewoon Formule 1 kunstwerken opgezocht, weet je wel, van oude wagens en dat gewoon in mijn verslag gezet. Dus kijken of ik een goed cijfer krijg. Voor... Maar waarschijnlijk krijg ik te horen dat doen ze geen kunst. Dan krijgen ze kans dat de tyfus krijgen. Jij vervelend mens, oh wat naar. Oh, de toren Daniel is ook lekker bezig. Crashed in de pit uit? Nee. Toen hij de pit uitkwam. Daniel heeft een internetprobleem. Denk ik. Dankjewel, Sander. Ik hoop dat Daniel echt een... Of had hij misschien alleen een game crash? Dat kan natuurlijk ook. Valt wel mee hoor. Ben je corners aan het kutten? Nee, oké. Okay. Maar even heel eerlijk, als je, nou, zeg maar driekwart rondjes nog maar 1% zijn, dat is in principe nog wel goed. Want dan zijn ze na 10 rondes 10%. Dus je moet het, ja, het klinkt heel heftig, maar... Oké, okay, nou, ik ga maar ronden. Fuck, nee! Shit! Ja, ik had twee paarse sectoren. Ik maak hem even af. Hey, 31-2 was het geweest. Ah. Ja, ik zag het al gebeuren, dus... There's only one lap of fuel remaining. Street en 3/10 is sneller geweest, maar meester kan ook wel nog wat sneller, dus... En Daniel is er ook nog. Ben je al binnen? Ja.
Oh, ik moet nog wachten. Ik sta gewoon op de fastlane. Dat is normaal, man. Hm? Ik sta gewoon op de fastlane. Ja, mag van de game blijkbaar. Ja. Dat is raar, toch? Of niet? Ja, ik sla het ook nergens op. Maar waar moet je hem ook anders zetten? Dat is ook wel de vraag, inderdaad. Ja, nu, maar bijvoorbeeld bij Indus hebben we dat wel zo standaard geprogrammeerd, zeg maar. Dat bijvoorbeeld ook een Ferrari of een Red Bull. Ik ben 2 seconden langzamer, maar ik heb ook met de ERS lopen spelen. Nice. Ja. Ik was 3/10 sneller! Kutbaan, echt. Dan verbruik je wat maar wat meer in de eerste ronde. Zeg maar in je outlap. Tijd om weer naar buiten te gaan. Anthony aan doen. Daniel crash weer. Ik ga wel nog even een rondje zetten, dan maar op, zeg maar, met fuel spelen. Thank you.
Zo. Ik heb maar even snel een ronde gezet met minimaal 1:40 of zo. Ja, ik ga nu even corners cutten. Moet wel. Dat ik deze ronde überhaupt nog heb gezet. Nee, ik ga niet meer rennen. Mijn fuel gaat straks kut. So far, our fastest lap is 1:33.2. Ik heb geen... Fuck! Ik ga het gewoon niet meer redden. Nee. Oh, ik had deze niet moeten doen. Wat je moet doen, flipperen, van 1 naar 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dan ga je sneller namelijk. Flipperen, de hele tijd flipperen. Zo? Ja. Thanks. Kan nog wel redden. Sneller flippen. Sneller. Ja, maar ik moet ook even opletten qua verkeer, vriend. Ik red het wel. Ik red het, kom op. Geel! Oké, ik ga jou vast met naar buiten. Ja, kan het. Ja, kan je wel. Ja, je moet. Ah, wat een bullshit. Come on. Move. Ja, ik ben bezig. Nee, ik heb het over. Bob, doe wat met de auto. Come on. Go. Push. Oké, de dash fuel, kom op. Go. Yes! Oh ja, ik moest, want als ik straks mijn laatste ronde verneuk, dan had ik niks. Nou ja, meer dan mij. Ja, dus ik heb gewoon echt op. P6, dat is. Huh? Oh mijn god. Ferraris. Oké, jongens. Moet daar voorbij. Gewoon free space. Zo. Nou. Succes met je hotlap.
steeds laatste. Ik kan alleen maar hopen op crashes voor, want daar kan je niet inrijden. Ik sta echt dood laatst ook gewoon, op een tiende. Gewoon op rood starten en dan. Ja. Hoeveel kilo nemen we mee? Ik neem 30,5 laps. Setup was goed. Ronde 11. Ik ga ronde 9. Ik ga ronde 11 dan, denk ik. Want ik weet dan dat het turnover point is, zeg maar. Zal ik dan eentje aanpassen? Ja, ronde 10 dan. Ja. Oké, ik ben er wel klaar voor. God, die quali-laps maak je wel zenuwachtig hoor, de tering. Ja, dat is gewoon kut. Ja, maar het is gewoon kut, want je zit alleen maar niet invalidated. Meester is ons aan het opvangen. Is het een glitch, hoop ik, dat ik al 6% heb? Ja, ik denk dat het een glitch is, want jij kan nou helemaal geen je tireware helemaal niet zien. Het is onmogelijk. Of ja, je ziet het op je telemetrie. Ja. Nee, het is een glitch. Ik ga nu wel omhoog. Hoop ik voor je. Ja. Ah, gewoon echt een makkelijke start hebben, niet. Let op, overtake point is na de chicane. Succes. Oh, Lucas staat er al met Pika, denk. Ja. Wow, Falco, you can do this. Nee, ik kan niet. Ik ga mijn best doen om niet de muur in te eindigen, zeg maar.
Daan heeft de lijn nu. Just chilling left. De banden zijn heel koud, let op. Netjes. Nee, de voorvleugel. Giel spint hem. Ik moet naar binnen toe. Pitting this lap. Geel. Come into the pits at the end of this lap. Gelijk geel, je kan het tot einde. Ja, mijn race is klaar, ik wacht P10. Geen zo, je kan tot einde met geel, dus het is nog niet over. De meester vertrekt natuurlijk weer in de horizon. Nou, dat was hem weer. P15. We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy. Van Casus was nu weer terug, Joy. Officials have enabled DRS. DRS is now available.
damn it. Fijn, geen DRS meer. Target plus 3. Let's get into mix 3 ASAP. To teammate ahead is 44.6 seconds. Ja, winnen verwacht je toch ook niet. Ja. Maar was het iemand anders zijn schuld of zo? Ja, voor, wat heb ik dan gedaan? Ja. DRS voor. Oef. Oh, mijn banden zijn zo koud. Echt niet te geloven, man. Krijgen ze hem ook niet op temperatuur? Zo irritant. Ah, oh, fuck, ik moet daar niet in laten komen. Kom op. No.
meeste zijn banden beginnen een beetje op te raken, denk ik. Mind that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage. Check your MFD for a new strategy option. Copy. Ik zie het wel. Strategy complete. See these tires through to the end now. Yeah. Ze gaan nu al naar binnen, dat is echt vroeg. Nu een beetje meer gebruiken. Dubbele DRS vul je? Ja. Het is echt niet jouw dag, hè, Kimi. Ik weet heel leuk bij, tot op de inspringen. Banden zijn echt op, versleten. Voordeel is, ik ben wel de, zeg maar de, kak, net niet op tijd. Oké, we hebben wel één probleem, kom op. Nu. Ah nee, Anthony zit er. Lucas. Jezus, Lucas heeft 9 seconden al.
Oh! Safety car deployed. Yes! The safety car has been deployed. Wow, wat gebeurde daar dan? Keep it positive as we catch the pack. Wow! Het is toch nog mijn dag vandaag. Okay, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Ja, hoe moet ik de safety car dan? Hoe moet ik die Q dan fuck als ik maar zo hard mag rijden? Oh, nee hè. Die spinnen er. Ja, ze raakten elkaar allemaal. Ik weet niet of meeste heeft voorvleugelschade volgens mij. Dat zou fucking mooi zijn als hij voorvleugelschade heeft. Man. Nee, meestal heeft geen schade volgens mij. Dus dat is wel jammer op zich. Aan de andere kant, Lucas zit er nu tussen, die heeft 9 seconden. Dus chillen heeft weer probleem met zijn pc, denk ik. Gaat hij naar binnen? Ja, ga naar binnen. Oké. Okay. Ik rook nog geen één. Dat is best wel knap eigenlijk. Lucas heeft een 9 achter me. Geen. Ja, hij moet. Want als hij nu niet pit, dan komt hij helemaal niet bij. Maar hij haalt naar geel zomaar. Ik weet niet of hij... Waarschijnlijk is hij op geel gestart. Nee, ik weet het. Maar ik kan mijn banden wel rekenen op temperatuur. Ik probeer zoveel mogelijk fuel nog te sparen, dat ik eigenlijk gewoon vol push tot het einde. Maar is dat wel geluk dat in mijn leven? Nou, ik had als ik als meester inderdaad, dan had je wel gelijk, maar... Safety car in this lap. Let's make sure that it's now to temperature and remember there is no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flag.
Ja, ik liep te slapen. Oh, er is iets voor gebeurd. Brian is drie tijd en Lucas is gespeeld. Ja, ik stress hem, jongen. Ik moet geen penalty halen, dat is het belangrijkste. Dus meest erin pakt is de lul. Mooi. Welke plek sta je nu? P12. Netjes. Die moet waarschijnlijk nog stoppen. DRS has been enabled. DRS is now enabled. Nee, shit, ik heb een penalty, fuck. Die had ik niet moeten pakken.
Meester moet gas houden, kom op. Expect to see some rain about 10 to 15 minutes from now. Regen? Nou, in ieder geval nog niet in de komende half rondes, denk ik. Die na 15 minuten. Fuck sake. We're trailing our teammate by. Zo irritant, ik weet dat ik nu die plek ga verliezen puur door die penalty. Het geel, verdomme. We've been awarded a time penalty. We'll go against our finishing time at the end of the race. Rain 10 to 15 minutes, nou dat is dus na deze race. Of. Reduce the ERS deployment, please. We need to charge the battery. Okay, Pika heeft 3 seconden, dat is mooi.
mediums. Their tyres are 8 laps old. The time last lap was a 1:37.2. You're falling back by 1/10 a lap. They have a time penalty of 6.0. Is lapping faster than us by around 1 second per lap. Sander is eraf. Ik sta in de top 10. Lekker. Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed. Oh, hij schiet hard. Ja, sorry, ik ben me even op dit moment een beetje op meester aan het concentreren. They're on old mediums. Their tires are 9 laps old. The time last lap was a 1:38.3. You're gaining by 3/10 a lap. Good work. They have a time penalty of 6.0. See some rain. ETA is about 15 minutes. Some energy harvesting, reduce ERS deployment. The car behind's catching you at a rate of about 2 seconds a lap. Damn it. Fuck. Kimi Kaas bijhouden. Die gaan nog wel een foutje maken daar.
Karmeester, kom op. Dennis is gespind. P9! Netjes, netjes. Pika zou mijn DRS, hè. P8. Zit op P7. Netjes, netjes. P2 is zicht op P1 als meeste fouten maakt, maar dat wordt erg lastig. Ik wil gewoon mijn voorvleugel niet breken, want anders ben ik helemaal de sjaak. Oké, nu moet ik oppassen. Suggests some weather is going to hit in around 5 minutes time, so stay on your toes. They're on old mediums. Their tires are 14 laps old. The time last lap was a 1 minute 37.7. You're gaining by 1/10 a lap. They have a time penalty of 9.0. Ik heb P7 ook.
Ah, ik ben nu domme dingen aan het doen. Ik moet gewoon sparen en geen penalty pakken. Kom van, je kan het. Podium is ook goed, hè? Podium is ook goed. Ja, weet ik. Daarom, als Pika nu 6 seconden, even kijken. Nee, dus ik moet even geen straf meer pakken. Alles erin, kom op, pushen. Kom, papa. Nee, jammer. Pakken P2. Pas op, het wordt glad nu. Come on. Kom op, Kimi. Het wordt nu glad, let op. Ja, zal wijd gaan. Oh, er staat mute. Lekker, Kimi, kom op. Nee. Jawel, het eind 9 seconden. Kom op, go. Ja! Yes! Heerlijk. Vallen van andere dimensies, hoor. Tripolowski heeft het gedaan, hè? Man, ja, maar het was echt... Kijk, ik ging niet vechten met meest, want geen zin. Ik heb het nog netjes gedaan. Maar Pika kwam nog dichtbij, jongen, dus ik denk, kut. Nou,
Waar heb je mee getagd? Waar tag je? Ja, zeker je spam, hoer. Ah.